Grasalco heeft ingespeeld op de vraag die is ontstaan naar schelpzand nadat de regering de schelpafgravingen heeft stopgezet. Steenslag, waarom Grasalco bekend staat, kan voor elk gewenst doel gebruikt worden in de plaats van schelpzand. Na onderzoek te hebben gedaan naar hoe steenslag commercieel gebruikt kan worden, besloot Grasalco in 2015 te beginnen met de verkoop van zijn producten. Mark Romy, manager Commercial Affairs, zegt dat aan de hand van de reacties van klanten het bedrijf kan concluderen dat steenslag duurzamer is dan schelpzand. Romy geeft aan waarom steenslag beter functioneert dan schelpzand. Onze steenslag, het woord zegt het al, het is steen. Wat wij hebben ervaren, de feedback die we hebben gehad van de gebruikers die onze steenslag hebben toegepast in plaats van schelp, is dat het duurzamer is, het is sterker. Nogmaals, het is gewoon steen. Bij het schelpzand, wat zeggen ze, na verloop van tijd vergruist het. En dan moet je het weer aanvullen met nieuw schelpzand. Verder wat ze hebben gezegd, als het gaat om bijvoorbeeld het storten van vloeren, is dat de sterkte van de vloer is hoger. Er is meer, de vloer is sterker. Romy zegt verder dat niet met zekerheid gezegd kan worden dat steenslag milieuvriendelijker is dan schelpzand, maar het bedrijf heeft tot nu toe geen klachten daaromtrent gehad. Hij vertelt waarvoor steenslag wel gebruikt kan worden. Als we beginnen bij gewoon de tuinverfraaiing, je kan je erf ermee verhogen, je kan ermee storten. En waar we steenslag ook in terugvinden zijn de betonproducten. Van bijvoorbeeld Fabi, Argos, dat zijn onze partners. En bij hun kan je onze steenslag ook terugvinden in hun eindproducten. Dat was Mark Romy, manager commercial affairs van Grasalco NV. De pers heeft gistermiddag een rondleiding gehad op de steenslagcrusher plant de Brokopondo.